Hallo mensen, ik kom weer hier met een nieuwe aflevering van FTB, Direwolf20. Zoals je ziet heb ik een nieuwe wereld gecreëerd omdat er een aantal hele leuke updates en nieuwe updates in zitten. En omdat de updates die tegenwoordig zijn in New Generation Area gebeuren. Dus nieuwe gebieden die ik nog niet heb ontdekt. Is het voor mij gewoon heel moeilijk om die areas te vinden, want we hebben zoveel gevonden. We gaan even peaceful. Nee, we gaan naar normal. We gaan naar far. Clouds on. Fancy. Zo. We zijn weer met ouwe. Nou. Ik ben hier in een colored biome volgens. Oh, kleine leggen. Laat leggen. Even. Dit is. Zo en daar. Optioneel, voor de variëten. Ja. Eigenlijk wou ik het al de hele tijd doen. Ik heb geprobeerd om iedere keer die updates in mijn nieuwe wereld te zetten. Maar dat werd op het laatst zoveel werk en... Is hij daar wel eens trouwens? En daar is een magic gebiedje. Er is een redelijke spawn, moet ik eerlijk toegeven. En we gaan nou de eerste... dit wordt een... Op deze map wordt niet geüpdate. Wauw. En dat bedoel ik dus met die nieuwe updates. Zoals de... in het gebied waar je zit, daar zijn de huizen dan ook in stijl. Meer vragen, hoe kan ik hier op? Ik moet deur. Oh. En omdat die andere map helemaal vol met lagg staat door de... door de ages. Dat gaan we voorlopig niet doen, ages. Oh ja, daar zit niks in. Maar ik zag hier wat. Oh, hier, daar zit een huis. Dat is een toren, dat is een... Als ik het goed heb, een wizard tower. Nee, niet de tower die ik dacht dat het was. Nou, we gaan er zo wel over het dorp heen krijgen. Oh, we hebben een craft, scoop, silver, apple oak, silver birds, en silver birds, en tropical, en met bloemen. Dat is altijd handig. Ik heb het idee dat ik helemaal op dat idee. Door alle... wat is het trouwens? Wat erg mee. We willen een bio-industrie maken als het ware. Dat wil zeggen dat ik alles met met de natuur ga werken. Dus aan forestry, automatic farms, dit is ook een... Wauw. Niet voor de helft gespaard. Oeh, dat zal weer naar me gaan.
Trouwens, daar zit een behoorlijke. Daar gaan we naartoe. Daar is hier een heel groot grijs gedeelte en dat lijkt me gewoon aan mij. En ik denk dat we daar gewoon gaan bouwen. Want daar zit ook, als het slanted is, dus giftig, dan gaan we daar plaatjes. Of het zijn gewoon de bomen. Ja, taunted. Dat wil ik dus niet. We gaan dus weer vragen, welke gaan we dan op? Het roze? Nee, daar zitten veel te grote bomen. We kunnen het roze gebied even doorlopen. De pink area. Misschien vinden we wat leuks. Waar even zie je het dan? Alweer een village. Awesome. De mensen die de seed willen. Ik zal de seed in de beschrijving zetten. Dan spaar je ongeveer op hetzelfde gebied als ik. Met 2 villages in de buurt. En hou wel in, dit is FTB's Direwolf20 berg. Dus. Weer een village. En deze rechtste op land. Hoi. Ja, dit is grass, maar het is er ook deze. Oh, weet. Liquefied essence. Ferocious stains. Wat hebben we hier? Ja, die tent die hit de villages blijkbaar. Nasty stuff. Ja, maar pens. Oh, heb je het idee dat er echt een spannen onder zit? Wat heb je hiervan? Awesome. Piles of ash. We hebben hiervan wat piles of plenty thorns. Oh, die doen zo mee. We hebben in ieder geval wat papier. FPS wel wat benieuwd. We zullen doorgaan. Mooi, schaambaars. Gaan we naar boven. Zo, dan rijden ze met een hoog huis. Weer wegen. Weet je wat wij doen? Wij gaan. Kijk even op de map zien. Die hele grote oilspil. Die gaan we. Daar gaan we het mee doen. Want olie is slecht voor de natuur. En we willen wel een beetje de natuur gaan bevorderen, dus we gaan wegpompen. Waar hebben we nog? Oh, dat is een redelijk. Yes. Niet alleen ondergrondse doorgang. Daar staat een boom. Ja, we lopen even. Ik ga toch eens even gaan. Krijgen we wat dichter bij die oil. Holy Christ. Zo, daar was het gehoord. Oké. Daar hebben we een pine forest. Zie je. Ik heb me toevallig een beetje verdiept in de Bios of Plenty figuren. Daar hebben we paarden.
Ja, de eerste 2. Of misschien deze aflevering alleen al. Hier verzoeken naar een suitable location. En die oorlogsspel wil ik eigenlijk wel hebben. Hier ga ik ook altijd het beste doen. En ik weet... Oh, dat is gravel, dat is wel, ja. Ja, ik denk dat we hier blijven. Dan gaan we dit even helemaal kleren. Morgen. Ja, hier maken we onze nieuwe eetschuur. Ja, ik weet niet, ik vind het wel erg heuvelachtig eerlijk gezegd. En we kunnen wel heel grappig. Dat is mij heel grappig. Is dat ik even een mooie locatie hier ga zoeken. En dat ik dan terugkom. Wat dachten jullie daarvan? Nou ja, ik zie daar nog iets. Er zijn krippen. Dat is voedsel, dat is altijd goed. Ja, ik ben nu een krip. Ik kan een krip veranderen. Stoer. Maar... Oh ja, die veer hebben we nu nog wel. Sowieso. Wat is dat? Nou jongens, ik ben er zo weer. Oh ja, hier zit toch een oorlogsspel. Daar is een eiland, we hebben Apple ook. We hebben... Ja. Ik zie je zo dadelijk wel weer terug. En we zijn weer terug. We hebben even in cheat mode gezeten, want de eerste aflevering doorgaan is gewoon niet chill, want we zitten nou zo ver van onze spaan af. Dat is niet normaal. Maar dit zijn allemaal eilandjes. Ik wil wel een beetje een goed eiland hebben. Dit was trouwens de eerste redder en de enige redder. Ik ga cheesen wel. Kom. Oh. Ah. Ik wil net... Oké, die bergt af. Ik zie ook een, als ik het goed zie, een jungle of een desert. Ja, daar gaan we graag in. Dit is een redelijke oil.
En dan gaan we mooi naar dat landschap toe daar. Naar de desert. We hebben planten. Dan mogen we dus even rechtop gaan saturate, of hier gaan settelen. Het is trouwens best wel een hele grote desert. Best wel awesome eigenlijk. Holy. Oh ja, dat is dus te weten. Ja, oké. Oh ja, dan gaan we zo deze aflevering even afbeteren van deze twee monsters nog even en dan zie ik jullie de volgende keer weer. Ik ga een huisje maken. Gewoon steeds meer monsters hier. Jezus. Oh, nog een baby zombie. Nou ja, dit is een redelijke locatie, zo te zien. Even kijken, heb ik nog wat doen? Ja, dat heb ik echt met. Nou, tot de volgende keer. Ciao.